Niet een mooie dag voor een watergevecht. Kijk uit, Chili. Krokomaal rijdt op de weg. Oh. Jullie moeten sorry zeggen in plaats van lachen, baby's. En kom op, Krokomaal. Het was een ongeluk. De baby's zitten vast in het slijm. Chili, ren! Oh nee. Krokomaal gooit alles onder het slijm. Supertruc, je moet Krokomaal stoppen. Tijd om te transformeren. De brandweerwagens zullen het vuur wel blussen. Laten we ervoor zorgen dat het ei Frank en Chili geen pijn doet. We gooien hem weg. Twee vliegen in één klap. Krokomaal is nu ook boos om jouw supertruc. Oh nee, Krokomaal wordt nu nog gevaarlijker. Frank, neem Chili mee naar een veilige plek. Supertruc beschermt je. Deze straat ziet er veilig uit voor Chili. Blijf hier, Chili. Frank, Supertruc heeft je hulp nodig. Er zijn te veel eieren voor Supertruc om ze alleen aan te kunnen. Kijk uit! Frank, ga daar weg! Frank heeft Supertruc gered, maar zit nu zelf vast in het slijm. Je bent te gemeen, Krokomaal. Chili maakt zich zorgen om je, Frank. Maak je geen zorgen, jongens. Supertruc is hier om te helpen. Goed teamwerk. Je bent weer vrij, Frank. Frank, Supertruc. Laten we de baby's redden. Chili laat jullie de weg zien. Krokomaal staat niet toe dat de brandweertrucks de baby's bevrijden. Water zal niet genoeg zijn om Krokomaal te verslaan. Tijd om de ST-3000 te gebruiken. De telekinetische straal zal het wel oplossen. Goed werk, Frank. Supertruc. Chili is in gevaar. Laten we dit ei teruggeven aan zijn eigenaar. Krokomaal, je zit vast. Nu kun je eindelijk de baby's bevrijden uit het slijm. Maak je geen zorgen, jongens. Supertruc kent wel iemand die de rotzooi gaat opruimen. Het spijt de baby's dat ze water over je heen hebben gegooid, Krokomaal. Niet zo snel, Krokomaal. Jij moet deze rotzooi nog opruimen. Goedemorgen, Supertruc. Wat was dat? Waarom zijn er 3 tijgers in de stad? Snel, Supertruc, voordat de brug open gaat. Kijk, de tijgers hebben zich opgesplitst. Je kan maar beter transformeren en Gary helpen. Natuurlijk, als een helikopter kun je over het kanaal vliegen. Dat is waar Gary voor de tijgers vluchtte. Kijk, daar zijn ze.
Maak je geen zorgen, Gary. Supertruc komt eraan. Supertruc komt je redden. Ik denk dat je de tijger hebt laten schrikken. Oh nee, de tijger viel in het kanaal. Je moet hem helpen. Oh nee, de tijger gaat verdrinken. Perfect, laten we hem vlug uit het kanaal halen. Je kunt de tijger maar beter naar het bos brengen, waar hij veilig is. Nou, het ziet er naar uit dat de tijger veilig is. Maar er zijn er nog 2 zoek. Laten we kijken of je de andere tijgers ook kunt vinden. Kijk daar. Hij is ook bang voor jou. Supertruc, help hem. Oh nee, hij viel. Goed werk, Supertruc. Het is je gelukt. Laat hem naar zijn vriend in het bos brengen. Er is nog 1 tijger over. Kijk daar, Supertruc, de laatste tijger. Alle tijgers zijn bang voor je, Supertruc. Hij is in de tunnel. En hij wil er niet uitkomen. Je moet er naar buiten zien te krijgen. Maar hoe? Volgens mij heb je een idee, Supertruc. Wat ga je daarmee doen? Ik begrijp het nog niet helemaal. Oké, nu snap ik het. De tijger gaat achter het stipje van de laser aan. Wat een goed idee. Perfect, het is je gelukt. Je bent zo slim, Supertruc. En nu is het tijd om de tijger naar het bos te brengen. Goed werk, Supertruc. Ze zijn allemaal weer samen. Tot ziens, tijgers. Karin, waar ga jij zo snel naartoe? Ben je laat met een pakketje? Karin, heb je die sirene gehoord? Zo te horen heeft Bobby problemen. Wat is er, Bobby? Haaien zijn je achtervolgd vanaf de zee? Wees voorzichtig. Karin, Bobby hoort je niet. Kijk naar de weg. Die gaat zo. Karin? Carl, Karin en Bobby hebben problemen. Karin is van de brug gevallen, viel in het water en nu komen er haaien op haar af. Je moet ze redden. Snel! Kijk, Carl, daar is Karin. Oh nee, de haaien komen bijna hierheen. Dat duurt niet lang meer. Snel, Carl. In welk voertuig ga je transformeren om haar te redden, Carl?
Karin, kijk eens wie er is. Was je de haaien vergeten? Kijk maar uit. Bobby, Supertruck wil dat jij Karin naar het strand sleept. Houd vol, Karin. Sneller, Bobby. De haaien komen eraan. Je moet snel handelen, Carl. Goed idee. Je kan je ongelofelijke ST3000 gebruiken natuurlijk. Snel, jongens. Wauw, Supertruck. Het werkt. De haaien worden weggeduwd. Ga door. Ongelooflijk. Je hebt de haaien weggejaagd. Goed gedaan, Supertruck. Bedankt voor je hulp, Supertruck. Inderdaad, Bobby. Het kanaal moet beter beveiligd worden. Goed idee, Supertruck. Gebruik een net. Haha. Veel plezier, jongens. Dr. Zig, wat ben je deze keer weer van plan te doen? Hallo Mathilda, geniet je van je pauze? Is dat Supertruck? Supertruck, er is een robotdief in de stad. En hij lijkt precies op jou. Daar is hij. Oh nee, Mathilda denkt dat jij de dief bent. Je staat onder arrest. Mathilda, Supertruck is onschuldig. Ben je van plan om weer problemen te maken? Supertruck, je moet de robot stoppen en je onschuld bewijzen. Een laserstraal? Dit moet je helpen de deur van de cel te openen. De held is weer vrij. Tijd om de slechterikken te stoppen. Tijd om de slechterikken te stoppen. Mathilda, je moet de ijsjesdief stoppen. Daar is hij. Oh nee, de robot gaat ontsnappen. En Mathilda komt achter jou aan. Mathilda's sirene zorgt ervoor dat de auto's voor haar aan de kant gaan. Dat werkt. De auto's gaan aan de kant. Hou vol, Supertruck. Je staat op het punt om de slechte robot te vangen. Je kan nergens meer heen. Ik hoop dat hij kon zwemmen. Mathilda, Supertruck probeert de echte dief te pakken te krijgen. Ik denk niet dat Mathilda gelooft dat je onschuldig bent. Supertruck zal een manier vinden om jou te stoppen. Reken er maar op, Dr. Zig. Is alles in orde, robot?
supertruc aan de verkeerde kant van de tralies. Dr. Zig helpt supertruc? Dat is vreemd. Heb je een spook gezien? De robot probeert Dr. Zig iets aan te doen. De robot kan jou daar niet te pakken krijgen. Je moet de slechte robotknop zien uit te zetten. Laten we de robot repareren. Je hebt nog steeds een dief te pakken. Ja, Mathilda, er zijn 2 supertrucs. En je hebt de verkeerde gearresteerd. Je kunt niet voor altijd blijven vluchten. Niet zo snel. En supertruc zal je niet laten gaan. Je zit gevangen. Nu niet meer stout zijn. Ga je ergens naartoe, Dr. Zig? Je hebt nog steeds een lesje te leren. Hoi Tom, blaas je bubbels? Hoi kleintje, heb je Toms hulp nodig? Wil je ook een Avengers held zijn? Oké, laten we kijken wat Tom voor je in petto heeft. Ongelooflijk! Je bent nu Iron Man! Kom op jongens, laten we de stad redden! Langzamer! Jullie rijden zo snel dat Tom jullie niet kan bijhouden. Wow! Hij trekt alle metalen objecten aan. Kijk, Edna heeft je hulp nodig. Het bouwteam wil deze pilaren en stenen verplaatsen om een nieuw gebouw te maken met de nieuwe supermagneet. Het gaat goed! Voorzichtig! Je moet niet te veel bewegen met je supermagneet. Kleine Rocky zit vast aan de magneet. Je moet stoppen, kleine Iron Man. Oh nee! Kleine Rocky gaat de lucht in. Dit is veel te gevaarlijk. Ik kan er niet naar kijken. Kleine Rocky durft niet te landen. Tom, je moet iets verzinnen. Heb je een idee? Perfect!
Een gedachtestraal. Ongelooflijk. Snel, Tom. Geen tijd te verliezen. Je moet gaan landen, kleine Rocky. Tom is er om je te redden. Vertrouw hem maar. Het werkt! Wil je nog steeds een superheld zijn, kleine Iron Man? Gebruik je je superkrachten om Karen en Walter te helpen? Oefening baart kunst, kleine Iron Man. Oh nee, Dr. Zig laat de gehypnotiseerd kuiken los in de stad. Die gekke kuikens gaan voor problemen zorgen. Gelukkig is de reddingsbrigade onderweg. Oh nee, de kuikens gaan een ongeluk veroorzaken. Reddingsbrigade, kunnen jullie bij de gewonde auto's komen? Door de file? Supertruc, jij kunt helpen. Het is tijd om te transformeren. Politietruc, kun jij het verkeer regelen, zodat Amber bij de gewonde auto's kan komen? Wauw, politietruc regelt het verkeer. Ben je klaar om de gewonde auto's te helpen, Amber? Deze twee auto's zien er niet zo goed uit. Goed gedaan, Amber. Het medicijn heeft de gewonde auto geholpen. Maar wacht, is dat een brand? Oh nee, de gehypnotiseerde kuikens hebben brand gesticht. Frank, blus de brand. Frank is onderweg, maar hij gaat hulp nodig hebben. Tijd om te transformeren, Supertruc. Super brandweertruc. Het vuur is groter geworden. Frank heeft je hulp nodig. Het lijkt erop dat de brand groter is geworden, Super brandweertruc. Je moet Frank helpen. En snel. Samenwerken is altijd het beste. Wauw, dat was precies op tijd. De brand is geblust. Het is tijd om de gehypnotiseerde kuiken te redden van Dr. Zig's hypnose. Oh nee, ze ontsnappen. Reddingsteam, jullie moeten Dr. Zig stoppen en het gehypnotiseerde kuiken redden. De gehypnotiseerde kuikens en Dr. Zig rennen verschillende kanten op. Super brandweertruc, ga achter Dr. Zig aan. Het reddingsteam gaat de gehypnotiseerde kuikens redden. Misschien moet je proberen de kuikens op een andere manier te pakken. Goed gedaan, reddingsteam. De kuikens zijn gered van Dr. Zig's hypnose. Oh nee, Dr. Zig rent nog steeds weg. Tijd om de ST-3000 te gebruiken. Wauw, de ST-3000 netschieter gaat je helpen. Vang Dr. Zig. Oh nee, het net miste Dr. Zig. Dr. Zig is te snel. Hij gaat ontsnappen. Het lijkt erop dat Supertruc hulp nodig heeft. Jullie zijn er om te helpen. Dr. Zig kan nu niet meer ontsnappen. Probeer de ST-3000 nog eens, brandweertruc. Dr. Zig is gevangen. Er is niets zoals samenwerken om de klus te klaren. De kuikens zijn erg boos op Dr. Zig. Deze keer heeft Dr. Zig zijn lesje zeker geleerd.
Supertruc. Je kan niet te laat komen als het feest te ere van jou is. Kom op, als je te laat bent, wie krijgt dan de sleutel van de stad? Phew, net op tijd. Wat is aan de hand, Supertruc? Wat? Nog een Supertruc? Maar wie is hij en wat zou die willen? Voorzichtig, hij is een gemene Supertruc. Hij wil chaos in de stad brengen. Oh nee, waar is hij naartoe? Oh, ik heb hier een slecht gevoel bij. Wacht, is dat de gemene Dr. Zig? Wat doet hij hier? Hij gaat naar het park. Je kunt mij beter achter hem aan gaan, Supertruc. Oh nee, de hele stad is nu tegen Supertruc. Wat is dat? Kijk, het is Dr. Zig. Je kunt hem maar beter volgen, Supertruc. Hij ziet er heel verdacht uit. Hij ontsnapt. Je hebt misschien wat extra hulp nodig, Supertruc. Hij gaat richting de tunnel, Supertruc. Laat hem niet ontsnappen. Gemene Supertruc? Wat is hier aan de hand? Natuurlijk! Dr. Zig moet degene zijn die jouw gemene tweelingbroer gemaakt heeft. Wat een schavuit. Blijf goed opletten, Supertruc. Ik vertrouw deze joker niet. Oh nee, Dr. Zig en de gemene tweeling proberen te ontkomen. Je moet ze stoppen, Supertruc. De andere Supertruc is goed, maar jij bent beter. Kom op, Supertruc, je hebt hem bijna te pakken. Ze splitsen op. Je moet kiezen wie je gaat achtervolgen, Supertruc. Goede keus. Je moet je gemene tweeling eerst stoppen. Barry, kijk uit. Oh nee, Barry zit in de problemen. Je moet hem helpen, Supertruc. Kom op, Supertruc. Ben je hier serieus over aan het nadenken? Het is tijd voor een power-up. Het reddingsvest. Goed idee, Supertruc. Goed gedaan. Jee! De burgers van Car City hebben alles gezien, Supertruc. Ze weten nu dat jij het niet was die voor de problemen zorgde. Ben je in orde, Barry? Dus, al die tijd was je van plan om de sleutel te stelen, jij gemene dokter. Maar het spel is uit, Dr. Zig. Die sleutel is niet van jou. En je verdient hem ook niet. Maak je geen zorgen, Supertruc. Laat ze voor deze keer maar ontsnappen. Volgens mij is dit voor jou, Supertruc. Je hebt hem echt verdiend. De sleutel van de stad is alleen voor echte helden. Grote bellen zijn fantastisch, maar ze zijn zo moeilijk om te maken. Hé, het is Dr. Zig en zijn nieuwste uitvinding. Ik vraag me af wat het is. Oh nee, Dr. Zig zijn bellenblazer heeft Sunny te pakken. Kom snel, Supertruc. Dr. Zig heeft Sunny gevangen in een van zijn grote bellen. Kijk uit, Supertruc. Het ziet er naar uit dat Dr. Zig jou ook in een bel wil vangen. Oh nee, je bent gevangen in een grote bel. Het is tijd om te transformeren. Een eenhoorn? Ah, ik snap het. Je gaat de bel laten knappen met de puntige hoorn.
Goed plan. Je bent vrij. Nu gaan we Sunny redden. Eenhoorntruc is hier om te redden, Sunny. Goed gedaan, Eenhoorntruc. Je hebt Sunny gered. Maar waar zijn de babytrucs? Oh nee, dokter Zig is de babytrucs aan het vangen. Kan jij ze helpen, Eenhoorntruc? Goed gedaan, Eenhoorntruc. Je hebt alle baby's gered. Maar wacht, waar is Barry? Barry zweeft te hoog. Hij zal niet veilig kunnen landen. Wat denk jij, Eenhoorntruc? Eenhoorntruc blaast Barry naar het reuzenrad, zodat hij veilig kan landen. Je plan is geslaagd, Eenhoorntruc. Barry is veilig geland. Goed gedaan. Je hebt dokter Zig zijn plannen gedwarsboomd. Maar waar is hij? Daar is hij, Eenhoorntruc. Hij moet gestopt worden voordat hij nog meer problemen kan veroorzaken. De gemene dokter Zig heeft Lily gevangen in een enorme bel. Maak je geen zorgen, Lily. Eenhoorntruc zal jou ook bevrijden. De bel is te hoog. Het is niet veilig. Je zal iets anders moeten bedenken. Goed idee. Lily haar bel rolt nu van de regenboogweg af. De bel rolt te snel. Hij kan in de oceaan rollen. Eenhoorntruc. Maak je geen zorgen, Lily. Misschien kan Eenhoorntruc je weer op het strand stralen. Oh nee, het werkt niet. Blijf het proberen, Eenhoorntruc. Oh nee, de bel is gebarsten en Lily valt in de oceaan. Eenhoorntruc, help! Misschien kan je ST3000 gebruiken. Het is je gelukt, Eenhoorntruc. Je hebt Lily gered. Oh nee, dokter Zig is er nog. Hoe ga je hem tegenhouden? Voorzichtig, Eenhoorntruc. Dokter Zig maakt weer een bel. Dokter Zig zit vast in zijn eigen bel. Kijk uit, jongens. Daar komen nog meer bellen. Dokter Zig is er weer. Het is Sunny maar. Wat een grappenmaker.